De geheime dienst heeft een onbeperkte macht over onze gegevens. Terwijl politie en justitie aan strenge regels moeten voldoen om deze gegevens te mogen gebruiken, mag de geheime dienst alles en iedereen afluisteren. Om te voorkomen dat die gegevens misbruikt gaan worden, is commissie Stiekem in het leven geroepen. Maar deze commissie is nu zelf in opspraak geraakt. Is het jullie wel eens opgevallen dat de Tweede Kamer net een kleuterklas is? De commissie Stiekem heeft ook al zo'n kinderachtige naam. Ik noem 5 redenen waarom ik vind dat die commissie moet verdwijnen. 1. Geen controle. De commissie Stiekem is bij de geheime dienst net zoiets als een notaris bij een spelshow. Juridisch en formeel is het allemaal dichtgetimmerd, maar de notaris die weet helemaal niks. Hij kan het ook niet te weten komen. Ze laten hem een computer zien, ze vertellen er een verhaaltje bij, maar er is geen enkele mogelijkheid om daadwerkelijk controles te verrichten. Weet jij veel wat er in de computer gebeurt, hoe het geprogrammeerd is en wie er precies toegang en bevoegdheden hebben? 2. Geen sancties. De commissie kan niks. Zelfs als ze achter misstanden komen, dan kunnen ze geen straffen opleggen. Ze kunnen ook geen algemene sancties opleggen aan de geheime dienst. En als ze het naar buiten willen brengen, dan stuiten ze op het principe dat alles geheim moet blijven. Ze zijn ook vatbaar voor chantage. De geheime dienst heeft immers macht over alle informatie, dus ook over persoonlijke informatie van de leden van commissie Stiekem. Stel je voor dat de geheime dienst weet dat Rutte bepaalde dingen doet in zijn privéleven en hem daarmee onder druk zet om dingen onder de pet te houden. Dat kan je niet controleren, je kan het niet voorkomen en je kan er ook niet voor zorgen dat het niet meer gebeurt. Alles en iedereen staat onder de macht van de informatie. Kennis is immers macht. 3. Alleen afleiding. Op momenten dat commissie Stiekem wel iets kan bijdragen, dan doen ze alleen maar aan afleidingsmanoeuvres. Zo gaat het nu over het lekken van informatie in commissie Stiekem, in plaats van dat het over het functioneren gaat van de geheime dienst. Er komen zoveel dingen in het nieuws dat de geheime diensten niet functioneren, dat ze helemaal geen terroristische aanslagen voorkomen en dat ze alleen maar onschuldige burgers lopen af te luisteren. Maar waar gaat het over? Om een kleine juridische formaliteit die voor niemand enige waarde heeft. 4. Geen democratie. De commissie belemmert een open en eerlijke democratie. Het kabinet kan heel makkelijk voorkomen dat er over bepaalde onderwerpen gesproken wordt door het juist in de commissie bespreekbaar te maken. Immers, zodra een onderwerp in de commissie wordt besproken, mag er openbaar niks meer over gezegd worden. Stel dat het kabinet weet dat er onder de vluchtelingen heel veel terroristen naar Nederland komen. Je zegt het even in commissie Stiekem en niemand mag er in de Kamer meer over praten. Dat is toch geen werkbare democratie meer? 5. Geen rechterlijke toetsing. Een democratische rechtsstaat kan niet functioneren zonder rechterlijke toetsing. Toch is dat juist wat ontbreekt bij commissie Stiekem. Er is een misdrijf gepleegd, namelijk het lekken. En dat moet dan worden opgelost met wetgeving uit 1855. Zwaar verouderd en totaal niet democratisch. Vriendjes gaan nu beslissen of de misdadiger vervolgd moet worden. Terwijl Geert Wilders wel voor de normale rechtbank voor zijn zogenaamde misdrijf gedaagd kan worden. De geheime dienst is niet onder controle te houden met een commissie Stiekem. Zij hebben immers alle wapens en informatie in handen en kunnen doen wat ze willen. Vriendjes mogen elkaars misdrijven niet beoordelen. Dat hoort thuis bij een onafhankelijke rechter. Naar mijn idee moeten er 2 dingen gebeuren. De geheime dienst moet minder bevoegdheden krijgen. Het moet maar eens afgelopen zijn met het ongericht aftappen van alles en iedereen en het misbruiken van gegevens. Commissie Stiekem moet verdwijnen en vervangen worden door een onafhankelijke rechter. Het moet mogelijk zijn dat rechters, politie en justitie toegang krijgen tot de geheime dienst om dingen te controleren. Worden er misstanden aangetroffen, dan moet het mogelijk zijn om dat tijdens een openbare rechtszaak te behandelen. De dreiging dat bepaalde dingen openbaar worden, zal voor de geheime dienst een stimulans zijn om een keer te stoppen met het misbruiken van onze gegevens. Privacy is een groot recht. Inbreuken op onze privacy, dat moet maar eens een keertje afgelopen zijn.